duo Sequence het juist het Frieske Songfestival Lied 2019 won met het nummer Do bist vrij. Het versje giet over een famke dat ontsnapt is uit de handen van een loverboy. Dit was dus ook een onderwerp die ik zoen hier en dit meer rekken. Daar wil ik wat mee doen. Dus die uiting, ja, dat is puur. En ja, ze brengen dat ik goed, want je voelt dat. En dan wordt het puur, denk ik. En daarmee het Sequence de orenjoge finalisten in poppodium Neushoorn achter hem litten. De band is stiegen, blied maar de wijst. Ja, dat voelt prachtig. Dat is echt geweldig. Ja. Wij hadden dat echt niet verwachten. Jim stien er echt perplex van, hebben wij deze prijs? En Jim hier ik nog de prijs van de muzikanten? Ik nog, ja. Ja, fantastisch. Dat vind ik een hele leuke prijs om te krijgen. Het bent al je collega's natuurlijk. Hè? En ja, we maken zo'n muziek. Dus fantastisch, geweldig. Sterren bleef bij mij diep in het woord, zonder de zinnen. Ik heb vier als je, vier maar het stief. Mijn liefje moeder rot, maar mooi is loon in ons lief. Ik heb vier als je, de drek in de dag bij ons. Er giet de soort nog niet voor. Reenske wie een heel vrij frommes. Ze wie vaak neken, maar ik duur. Ze die wat heel ze niet graag dwaan voor. Ze leven roeg en vol vuur. Naast de noemers van de 10 finalisten winnen nog verschillende optredens van orenartiesten, maar speciale gast Twarres. 20 jaar verlien heeft ze met het nummer Where bist o de publieksprijs van Lied won. En daarom speelt het duo de bekende hit nog eens. Hier ben ik, waar bist du? Het is al lang lief. Hier ben ik, waar bist du? Het is te lang lief. Sequence zo Friesland Takkenmeer van Sint-Wurgje op Lied Internationaal. Het Europees Festival voor Lieden in minderheidstaal. Denemarken. Dat is ik wat. Oh, ja, ik zei het. Ja, geweldig. Nou, begint het avontuur graag gewoon. Ja, laat maar komen. De juryprijs in heel grote